Ik ben Bo en super leuk dat jij weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag heb ik voor jullie een video die niet heel veel aangevraagd is, maar ik kreeg gewoon heel veel vragen over dit onderwerp. Dus ik dacht, als ik hier nou één video voor maak, dan heb ik echt heel veel van jullie vragen beantwoord. Help ik heel veel mensen en ben ik gewoon van al die DM's af. Dus ik dacht, ik maak er gewoon een video over. Ik heb namelijk vandaag voor jullie een brugklas Q&A en in deze Q&A ga ik allemaal vragen beantwoorden over de brugklas. Want ik kreeg gewoon heel veel vragen van mensen die dus vorig jaar in groep 8 zaten, vorig schooljaar, en dit schooljaar naar de eerste klas gaan. En gewoon niet weten van, hoe moet ik me nou gedragen? Krijg ik wel snel nieuwe vrienden? En gewoon super veel vragen heb gekregen. Dus ik dacht, ik maak er gewoon een video over en ik ben misschien geen expert, maar ik ga volgend jaar naar de vierde. Dus ik heb misschien wat meer ervaring, dus daarom maak ik gewoon deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vinden, dus ik weet een duimpje omhoog. Vergeet onder niet te abonneren en let's get started. Vraag nummer 1. Vraag nummer 1 is, ik ga naar de eerste klas en mijn vraag is, heb je dan nog eigenlijk wel vrije tijd? Nou, als je naar de middelbare school gaat en je zit in de brugklas, dan heb je in principe best wel veel vrije tijd. Want en houden docenten er heel veel rekening mee dat je dus vanaf de basisschool komt. Nu had ik best wel veel moeite met al het huiswerk wat ik aan het begin kreeg op de middelbare school. Omdat mijn basisschool heeft me daar gewoon niet goed op voorbereid. Dus ja, ik had op zich wel genoeg vrije tijd. Maar nu maakte ik voor mezelf wel gewoon echt vrije tijd. Want ik had wel echt zoiets van, ja, ik wil hier ook nieuwe vrienden maken. En het gaat niet alleen om school. Ligt er denk ik een beetje aan wat je insteek is. Maar als je gewoon direct je huiswerk naar school maakt, heb je s'avonds zeker weten tijd. En natuurlijk is de ene week drukker dan de andere. Maar je merkt het echt snel genoeg. Vraag nummer 2 is, ik ga naar de derde klas, maar welk niveau doe jij eigenlijk? Ik doe HAVO en ik ga volgend jaar naar HAVO 4. Vraag nummer 3 is, wat vind je van natuurkunde? Ik ga naar de tweede en ik krijg dat nu als vak. Natuurkunde, kijk, ik ben daar niet zo goed in, net zoals scheikunde. Ik ben gewoon niet goed in die precieze vakken, of exacte vakken of zo, zo heet dat. Ik ben er gewoon niet goed in en ik vind het niet leuk, het interesseert me niet, dus mij boeit het echt niks, maar ik ken ook mensen die het oprecht wel leuk vinden en het juist heel erg interesseert. Dus het ligt een beetje aan wat je richting is, maar het ligt mij gewoon niet zo. Ik kan het niet en ik vind het gewoon niet leuk, dus. Oké, de volgende vraag is, vond je het spannend om naar de brugklas te gaan en hoe ging je hiermee om? Oké, dit klinkt misschien ouderwets, maar voor mij is het al best wel lang geleden dat ik naar de brugklas ging, want dat is nu inmiddels 3 jaar geleden. En in die 3 jaar is echt veel gebeurd in mijn middelbare school, dus ik kan het me niet heel goed meer herinneren, maar ik weet wel dat ik het wel spannend vond, omdat ik was de enige van mijn hele school die zeg maar in de HAVO-categorie kwam in mijn school. Want ik was 1 van de 3 of zo die naar de school ging waar ik dus heen ging. En de rest ging allemaal naar een andere school. Dus ik vond het sowieso wel spannend, want ik kende echt niemand. Maar ik ben wel iemand die best wel snel open staat voor nieuwe mensen en zo. Dus best wel makkelijk gewoon nieuwe vrienden kon maken. Daarom vond ik het denk ik wel minder eng. En ik ben daar volgens mij best wel goed mee omgegaan. Want ik ging gewoon heel snel met iedereen praten, want anders voelde ik me awkward en ik dacht, ik ga gewoon met iedereen praten. Moet je zeker weten, gewoon doen. Gewoon met iedereen praten, want het is voor iedereen spannend. En je bent echt niet de enige die daar zit met zenuwen. Dus gewoon proberen er chill mee om te gaan. En gewoon een beetje gezellig met iedereen meepraten, weet je. Dat lukt vanzelf wel. Oké, de volgende vraag is, wanneer plan je je huiswerk in? En nu moet ik heel eerlijk zijn. Ik plan mijn huiswerk, heb ik het afgelopen jaar gewoon niet ingepland. Omdat, ja, ik dacht dan wel dat het goed ging en zo. Ik had er een beetje, ja, een beetje laks aan en zo. Maar in de eerste en de tweede heb ik het zeker weten ingepland. En dat deed ik meestal op zondag. En dan ging ik zondag bezig met mijn huiswerk. Want op zaterdag had ik meestal andere dingen. En vrijdag had ik daar gewoon geen zin meer in. Dus meestal plan ik dan op zondag mijn huiswerk in voor die week. Wanneer ik wat ging doen. Ook met leren qua toetsen en zo. En dit zorgt wel gewoon voor rust in mijn hoofd. En zo had ik wel goed overzicht. Dus dat zeker weten aan te raden om dit in het weekend te doen voor de week daarna. Dan vraagt Noor, wat is het grootste verschil tussen de basisschool en de middelbare school? Deze vraag heb ik heel vaak binnengekregen en het grootste verschil is toch wel het huiswerk en gewoon de toetsen. Want op de basisschool heb ik nooit een toets moeten leren, behalve dan TOEFL en dat soort dingetjes. Maar ik heb nooit specifiek echt gewoon een boek voor me gekregen en dat ze zeiden, jij moet bladzijde tot en met bladzijde 10 leren. En daar krijg je een toets over. Dat heb ik nooit gehad. Dus voor mij was dat heel erg switchen, omdat ik ook niet goed voorbereid ben door mijn basisschool daarvoor. Dus daardoor werd het voor mij echt nog veel moeilijker. Ook vond ik het heel raar dat ik ineens 's middags op school ging eten. Want hier kom je al zo overblijven en zo. Tegenwoordig zie je op steeds meer scholen dat iedereen gewoon blijft eten. Maar bij ons was dat nog niet zo. En ik bleef ook nooit over. Ik ging altijd gewoon naar huis. Want mijn huis en school, dat is legit 50 meter uit elkaar en zo. Dus dat was gewoon chill. En ja, ik weet niet. Ik vond het heel raar. Maar ik was na 2 weken gewoon al helemaal gewend. En toen vond ik het eigenlijk wel super chill. Oké, dan heeft Floor een wat langer berichtje. Ze stuurt namelijk, hoi, ik ga ook naar de brugklas, maar dan wil je er natuurlijk wel leuk uitzien. Heb je misschien nog tips? PS, blijf zo doorgaan, je maakt hele leuke video's.
Allereerst, Floor, heel erg bedankt voor je complimentje en ik blijf zeker weten doorgaan. Hoe je er leuk uit kan zien, kijk, hier komt weer dat cliché vooral. Alsjeblieft, wees jezelf. Als jij het leuk vindt om een tuinbroek te dragen, dan draag je een tuinbroek. Als jij het leuk vindt om een pantalonbroek te dragen, draag je dat. Als jij het leuk vindt om een rokje te dragen, draag wat je zelf wil en draag waar jij je fijn in voelt. Want, ik bedoel, het is belangrijk dat je je eigen ik ontwikkelt als het ware. Want als je hetzelfde gaat lopen als iedereen, doe ik ook. Als je zeg maar een beetje met de trend mee wil gaan, dat doe ik zelf ook natuurlijk, zoals net al zei. Maar ja, het is gewoon maar net wat je zelf wil. Ik vind het fijn om gewoon dingen te kopen die nu heel erg in zijn, omdat ik dat zelf heel erg leuk vind. Maar ik ga niet iets kopen wat in is, wat ik helemaal niet mooi vind, omdat anderen dat mooi vinden. Ik koop alleen iets als ik het leuk vind en ik draag ook alleen iets als ik het zelf leuk vind. En mij boeit de mening van anderen niet. Kijk, je moet gewoon leren dat je draagt alleen dingen wat je zelf wil. Je doet alleen dingen wat je zelf wil. En als mensen daar mening over hebben, ja sorry, maar je moet het gewoon accepteren. En accepteer het niet, dan is het gewoon doei. Gewoon, kijk, hoe je er leuk kan uitzien. Ja, probeer gewoon jezelf te zijn. Heb je niet echt leuke kleren, voel je er gewoon nog zeker over. Vraag je moeder om een keertje samen de stad in te gaan. En haal gewoon wat leuke kleren, maar koop zeker weten iets waar jij je fijn in voelt. De volgende vraag is, hoe overleef je het zonder vrienden het eerste jaar? Oké, dit is een wrong, want het eerste jaar, je krijgt echt al heel snel vrienden. Want iedereen komt nieuw op je school. En de meeste mensen komen daar met de intentie om nieuwe vrienden te maken. Nu heb je altijd van die uitzonderingen die graag apart blijven en een beetje emo gaan doen en zo. Maar de meeste mensen komen daar gewoon om vrienden te maken. Dus maak daar gebruik van en word gewoon vrienden met elkaar. Heb een leuke tijd, want geloof me, die ruzie heb je echt niks aan. Ik heb echt veel ruzie gehad in mijn middelbare schooltijd. Dat is zo irritant. Ruzies, daar word je echt niks beter van. Het kost je alleen 5000 gesprekken per week. En je krijgt uiteindelijk alleen maar gezeur door en verdrietige mensen. Dus maak gewoon met iedereen vrienden. En als je mensen hebt die je niet echt mag, laat ze gewoon lekker aan de kant. En doe er gewoon normaal tegen. Maar ja, je krijgt gauw genoeg vrienden. Dus maak je zeker weten geen zorgen dat je geen vrienden krijgt. Want iedereen krijgt vrienden, want iedereen is leuk. De volgende vraag is, droeg je de eerste dag al make-up? En ik weet het niet heel erg zeker meer. Maar ik weet wel dat ik in groep 8 sowieso al mascara droeg. En verder echt niks. Maar ik denk dat ik dat op de eerste dag sowieso ook heb gedragen. Omdat ik natuurlijk wel tiptopper eruit was zien. Dat heeft denk ik iedereen wel. Dus ik denk wel dat ik het gedragen heb. Ik denk wel dat ik make-up gedragen heb. Maar dat is ook weer iets. Als jij je fijn voelt met make-up, dan draag je make-up. Als jij je fijn voelt met alleen mascara of alleen lipgloss of wat anders, draag je dat. En als je niks wil, boeien, laat het. Ik bedoel, dat komt vanzelf dan wel. En je moet gewoon kijken wat je zelf wil en wat je zelf chill vindt. Ik bedoel, je hoeft je echt niet helemaal als Barbie te gaan opmaken. Mocht je dat leuk vinden, dan kan je dat natuurlijk wel doen. Maar zelf, nee. Ik zie die interesse niet, maar het is natuurlijk je eigen keuze en als jij je daar fijn in voelt, moet je dat zeker doen. Carly vraagt aan mij, hey Bo, echt leuk dat je er een video over maakt. Ik heb namelijk een vraag. Hoe zou je je moeten gedragen op de eerste schooldag? Hopelijk begrijp je mijn vraag. Kuskus, een trouwe fan. Als eerst super leuk dat je een trouwe fan bent en ja, ik heb deze vraag ook weer heel vaak gekregen. Hoe moet ik me gedragen op de eerste dag? Nou, kijk, dit klinkt weer heel cliché, maar wees alsjeblieft jezelf. Want als je op de eerste dag al niet jezelf bent en je maakt al vrienden door jouw fake eigen ID, zeg maar. Dan ga je daar alleen maar mee zitten. En dan, wanneer mensen misschien je eigen ik herkennen, heb je helemaal verkeerde vrienden gekozen. Vinden die helemaal niet leuk. Dus wees gewoon jezelf. En geloof me, dan gaan veel meer mensen je leuk vinden. Want je gaat het gewoon merken wanneer mensen fake doen. En zelf heb ik daar echt een hekel aan. Dus je kan echt beter jezelf zijn. Wees gewoon zoals je zelf bent. Want iedereen is leuk op zijn eigen manier. En jullie die hier allemaal achter deze camera kijken ook. Dus wees gewoon jezelf en dan komt het echt goed, geloof me. Nikki vraagt, Oké, deze vraag is een beetje hetzelfde gerelateerd als een paar vragen geleden. Namelijk, ik ben zo bang wat de kinderen uit mijn nieuwe klas van me vinden. Is het normaal dat ik het spannend vind of stel ik me aan? Het is echt normaal, geloof me. Iedereen in die klas, behalve een paar, want sommige mensen hebben daar, die boeit dat niet. Die hebben daar gewoon een beetje scheid aan. Maar de meeste mensen vinden het gewoon spannend en het is echt menselijk. Het is gewoon normaal. Maar probeer gewoon te zorgen dat je wel jezelf bent, ondanks die spannendheid. Probeer gewoon jezelf te zijn en het komt echt goed. Er zijn echt wel mensen die je leuk vinden. En waarschijnlijk zijn er heel veel mensen die je leuk vinden, want iedereen is leuk op zijn eigen manier. En iedereen is opnieuw vrienden en iedereen vindt het spannend. Dus deal with it en go for it en let's go. Maak vrienden, echt geloof me. Het komt echt allemaal goed, jongens. Niet zo stressen. Melke vraagt aan mij, hoe verloopt de eerste dag op de middelbare school eigenlijk? Ik ben een beetje bang. Je hoeft niet bang te zijn ten eerste, zoals ik deze hele video vertel, wees niet bang, iedereen vindt het spannend en zo. Maar bij mij is het een introductiedag geweest. Daar gingen we wat doen met de school, met de killas en zo. We gingen wat dingetjes doen. Ik weet niet meer precies wat. Maar meestal is het gewoon een introductiedag, waardoor je elkaar beter leert kennen. En dan na een paar dagen krijg je pas echt les. Alleen, dat bouwen ze ook weer op. Dus je leert alles gauw genoeg kennen.
Demi zegt, ik kan totaal niet kaften. Heb je misschien tips? Het lukt me ook niet met YouTube-video's. Ik heb er een tip voor, want ik kan ook niet kaften en ik vind dat gewoon te veel werk. Ga naar de HEMA toe, of naar de Action heb je ze ook, maar ik heb die van de HEMA, want die vind ik mooier. Je hebt daar van die rekbare kaften en die kan je om je broek heen doen. En dan ben je klaar, binnen echt 1 minuut of zo. Dus koop die, dat is echt veel handiger. Dan was dit weer de video en ik hoop dat jullie hem zeker weten leuk vonden. En ik hoop dat jullie er allemaal wat aan gehad hebben. Ga je dan volgend jaar naar de eerste, dan wens ik je gewoon heel veel succes. En wees niet bang, want iedereen is gewoon leuk op zijn eigen manier. En geloof me, sommige van jullie hebben nog een weekje vakantie. De andere misschien nog een paar weken. De andere moet misschien alweer bijna naar school. Iedereen gewoon dit jaar heel veel succes en jullie kunnen het allemaal. Ik wil je gewoon heel erg bedanken voor het kijken. Dus zeker weten een duimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En tot de volgende keer en heel veel liefs. Doei!